Ja. Champignon nummer 4. Van vorig jaar ook, overdagje. Zit erin Ed. Samen met... Ja. En met de pyrokappel. Enige echte. Enige echte, gas erop. Oh. Ga je dat nog samen? Ja, tuurlijk. 2. Ja. Nog meer? Ja, kijk voor je hoofd. Kijk uit, achter je. Was ik daar? Ja, hij vloog hierheen. Oh. Ja. Verder gooien. Ja, maar gooien we bij elkaar neer. Ja. Hier. Nog eentje. Ja. Laat maar leggen, pyrokappel. Maar gewoon lekker bij staan zo, joh. Kost verrotten. Hey, floppen! Kan je altijd zien. Oh, flopkut. Yes. Zo niet trappen. Flopkut. Later. Tyfus. Hoi. Kijk voor je hoofd. Geluid achter.